Start basiscursus streekgeschiedenis. Veel vermogendiefstal buitengebied. Het is vandaag 26 augustus. Dit is het Pelemagejournaal. De Centrale van Ouderverenigingen houdt op dinsdag 1 oktober voor de 10e keer de Dag van de Ouderen in de gemeente Venray. De dag begint met een plechtige hoogmis. Daarna gaan de senioren naar de Schouwburg. Hier start 's middags het officiële programma met onder andere de IJsselsteinse cabaretier Henk Deters. Alle ouderen vanaf 55 jaar kunnen kaarten kopen. De kaartverkoop wordt gehouden in Oude Centrum de Kemphaan op 11 en 13 september. Na 2 geslaagde edities van de basiscursus streekgeschiedenis organiseert LGOG Kring Venray vanaf dit najaar weer 10 lessen over de geschiedenis van Venray. De cursus geeft een beeld van wat er allemaal in Venray gebeurd is. Er worden veel verschillende aspecten van de geschiedenis belicht. Het begint met het archeologische deel. Wat hebben we in de grond gevonden en welke betekenis heeft dat gehad voor Venray? Komt er een gedeelte over de kerk, natuurlijk, met al zijn kunstschatten. Het kloosterleven in Venray. Mensen uit Venray uit de periode 1700, 1800 die een heel belangrijke stempel hebben gedrukt op het Venrayse. De psychiatrie, natuurlijk een onderdeel. De Tweede Wereldoorlog met de bevrijding en de evacuatie. En wat ik zelf ook, want ik heb de cursus ook gevolgd, een heel leuk onderdeel vond, was de periode na 1945. Waarin bijvoorbeeld ook aandacht werd besteed aan Indië. Religieuzen die bijvoorbeeld vanuit Venray naar Indië gingen. Harry Frenke is een van de docenten. Hij heeft zich gespecialiseerd in de kloosters van de psychiatrie in Venray. Frenke vertelt de cursisten over de geschiedenis van de huidige instellingen. We zijn teruggegaan in wat hebben die broeders en zusters van liefde die hier rond 1900 zijn neergestreken. Wat hebben die betekend natuurlijk voor de psychiatrische patiënt in eerste instantie, maar wat heeft dat ook betekend voor Venray als gemeenschap? En het is natuurlijk een periode geweest waar Venray een enorme ontwikkeling heeft doorgemaakt door de komst van die beide instellingen. De groepssamenstelling was de afgelopen 2 cursussen zeer gevarieerd. Iedereen had natuurlijk interesse voor de geschiedenis van Venray, maar velen hadden hun eigen reden om de cursus te volgen. Ik ben specifiek bezig met stamboomonderzoek en telkens als je wat ontdekt of vindt, dan kom je er toch achter dat er zaken spelen waar je eigenlijk te weinig kennis van hebt en waar je dan meer van wil weten. Nou, ik verzamel ook wat boeken uit voor de geschiedenis van Venray, maar deze cursus gaf me toch een uitgelezen gelegenheid om meer kennis op te doen van de algemene historie van Venray en de omgeving. Wat is u het meest bijgebleven? Nou, ook wel iets over de Venrayse families, ook de macht die die hadden, maar ook een persoon van de Gaat, wat die voor Venray betekend had. Venray had een geweldige grote kerk, daar heeft die persoon toch een hele belangrijke rol in gespeeld. Dat was iets wat mij niet bekend was. De aankomende basiscursus streekgeschiedenis start 22 oktober. De bijeenkomsten worden iedere dinsdagavond georganiseerd. Belangstellenden die graag ook meer willen weten over de geschiedenis van Venray kunnen zich opgeven tot 1 oktober. En zijn de mensen dan na die 10 lessen een stuk wijzer? Jazeker. Dat weet ik heel zeker. Er komen aspecten in aan bod die voor veel mensen nog onbekend zijn. En wat dan eigenlijk ook mooi is, dat is de afronding van de cursus. Dan gaan we met het rode gidsengilde nog eens de markante punten in Venray bekijken. En wordt als het ware datgene wat in de cursus ook verteld is, wordt ook nog voor een stukje levendig gemaakt. Paul van Boekel assisteert scheidsrechter Bjorn Kuipers dinsdagavond tijdens het duel tussen het Griekse PAOK Saloniki en het Duitse Schalke 04 in de laatste voorronde van de Champions League. Dat heeft de Europese voetbalbond UEFA bekendgemaakt. Paul fungeert in Griekenland als 5e official, oftewel als bewaker op de achterlijn. PAOK kan zich voor het eerst voor het hoofdtoernooi kwalificeren. De club wordt getraind door de Limburger Huub Stevens. Niet alleen de donkere dagen in de winter, maar ook de zomerdagen zijn ideaal voor dieven. Poorten, ramen en deuren staan wagenwijd open door de warmte. Gemakkelijk om binnen te komen voor binnendringers. Toch valt het aantal woninginbraken dit jaar mee in Venray. We hebben te maken met een daling en daarmee doen we het beter dan het landelijk gemiddelde. Er is echter een ander veel voorkomend probleem deze zomer: vermogensdiefstal. Met name op de Kerkdorp heb ik dat als wijkagent wat ik meekrijg. Iedereen denkt puur alleen aan woninginbraken.
Maar dat valt onder de categorie vermogensdelicten. En vermogensdelicten vallen ook de overige diefstallen onder. En in het buitengebied van Venray zie je met name de laatste 2 jaar een explosieve stijging. Van met name vorig jaar hadden we een piek van diefstal van sproeikoppen in verband met de koperprijs. En dit jaar vanaf 1 januari dat de rode diesel afgeschaft is, dat er heel veel toename is en onder andere diefstal van diesel. Daarnaast zijn grasmaaiers en gereedschap erg populair onder de dieven. Cijfers zijn nog lastig te bepalen. Wel is bekend dat er dit jaar al duizenden liters diesel zijn ontvreemd. Dit gebeurt voornamelijk in het buitengebied, een handige plek voor dieven. Ja, het buitengebied is heel groot natuurlijk. De bevolking is iets anders. De huizen liggen wat verder achter van elkaar af. Ja, de gelegenheidsdief, zeg ik dan altijd, is dan wat minder snel gezien of opgemerkt. En ja, daar schat ik het eigenlijk, maar ook een stukje maatschappelijk. Hè. De burger kan zelf ook wat meer profijt eruit halen door vooral dingen te melden. En ik als wijkagent krijg af en toe wel eens het gevoel dat men daar nog wel een beetje nalatig in is. Wat kunnen ze dan doen? Ja, ze kunnen onder andere de politie bellen, zeker op een dorp hè, waar een auto al snel buiten de boot valt die er niet thuis hoort. En alle andere gevallen zeg ik dan altijd, neem vooral contact met mij op. Met het project Waak voor Inbraak wil de politie dit soort gevallen en woninginbraken nog meer voorkomen. Maandag 9 september vindt 's avonds om 7:30 een informatiebijeenkomst plaats voor Wansum, Blitterswijk en Gijsteren. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrij helder. De wind is zwak en er ontstaan enkele mistbanken. Morgen overdag is het droog en vrij zonnig. Het wordt aangenaam warm met in de namiddag een maximumtemperatuur van zo'n 24 graden. Ik wens u een prettige avond en graag tot morgen.